stond, Nita. Nog een keer aan. Ja, maar dat zie je. Ik heb het net al gedaan, maar ik had de camera niet aangezet. Dus we doen het nog een keer. Hoi, leuk dat jullie kijken naar een nieuwe vlog. Ik ben Marieke van Meet bij Mariek. En vandaag heb ik een pakketje binnengekregen die ik met jullie ga openmaken. En waarom zal het zijn? Ik heb hier lieftallige assistente nummer 1 van 6 maanden. Ik heb hier lieftallige assistente nummer 2, 3 jaar en een half en een beetje. En hier een pakketje. En ik heb hem al opengemaakt, want hij was hermetisch dicht afgesloten, maar nog niet geopend. Zullen we hem openmaken? Ja. En dan krijg ik hem niet open. Cadeautje van Annemarie. Wat is dat? Dat is confetti. Wat is dit dan? Een cadeautje voor mama. Oh. Leuke kaartjes. We hebben een unboxing. Tam, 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 tam. Nou, ik heb net even gelezen wat daar staat. En er zit alles in om er een feestje van te maken. Ja! Dat is leuk. Kijk, oh, we hebben oogjes en een haakje en achterkantjes om een poppetje te gaan maken. En natuurlijk het logo van Annemarie, haakje idee. Confetti en we hebben ballonnen. Ja, wil je die opblazen? Ja, dat is het enige minpunt. Ik kan geen ballonnen opblazen. En dat meen ik serieus, ik kan echt geen ballonnen opblazen. Ik ook niet. Nee, dan moeten we zomaar even aan papa vragen dan. Ja. Kijk nou! Wat is dit? Slinger! Een slinger! Kijk nou! Kijk, die kunnen we zo hier ophangen. Kijk. Nou, die naar de doos. Leuk hè? Kijk! Och jeetje. Mag ik dat in het zakje doen? Ja, doe jij het maar in het zakje. Vind ik een goeie. En dan hebben we, oeh, lekker 2 kopjes thee en een mugcake, stracciatella, wat leuk. Melk toevoegen, 1 minuut in de magnetron en klaar. En er zit een kaarsje bij. Oeh, oh kijk, mijn naam staat er zelfs op. Marieke, ga ik het cadeautje uitpakken. Het is wel een feestje dit, hè? Ja, ik weet ook wel wat dit is. Maar daar gaat het niet om. Nou, op je beurt. Kijk, daar is die. Blij mee. Het nieuwe boek van Annemarie Arts. Geluk poppetjes hakken. Woe! Hebben we dat kaarsje nodig voor Aline's verjaardag? Ja. Oké. Okay. Daar. Voor op de taart, mama. Yay, gesigneerd weer. Ik ben er blij mee, Anne. Dankjewel. En dankjewel, Cosmos. Dat ik dit boekje mag ontvangen. Oh, leuk, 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 leuk. Ja, nu eentje uitzoeken om te gaan haken. Dat gaan wij zo even doen. Hoe staat het met de confetti? Hij is nog niet klaar. Is het nog niet klaar? Nee. Oké. Okay. Nou, veel plezier ermee. Is het mooi? Is het mooi? Ja, hè? Jij kijkt ook je oogjes uit. Jij kijkt ook je oogjes uit. Je hebt veel confetti verzameld hoor. Ja. Goed hoor. En we hebben net even een fotootje gemaakt voor Insta. Zie je hier. Ik moet hem nog posten, maar dat komt zo wel. Lieve heersbeestje. Lieve heersbeestje. Wat nog meer? Varkentje. Varkentje. Paard. Ja, de zuster. Wat is dit? Schildpadje. Schildpadje? Welke vind jij leuk? Ik vind het lieveheersbeestje het leukste. Het lieveheersbeestje het leukste? Ik vind het lieveheersbeestje. Even kijken, even een bladzijde waar ze allemaal op staan. Hier zijn ze allemaal op. Het is een lieveheersbeestje. Het lieveheersbeestje, ja.
Mama die maken? Ja, die wil heel speciaal maken. En welke nog meer? Ik mag er twee uitzoeken. Ik ga er twee maken. En Sinterklaas. En Sinterklaas! Ja. Ah, heb je daar nu al zin in? Ja, en niet een echte Sinterklaas. Nee, die is in Spanje. De vracht en ik draai. Nou ja, ik haak. En toen was ik op zolder met het boek. Dochterlief heeft er twee uitgekozen. Dus ik ga kijken in mijn restjes garen. Welke ik ga gebruiken en wat ik nog bij moet halen. Want ik moet sowieso twee kralen gaan kopen. En ik moet voor een ander project nog een rammelkraal kopen. Dat andere project zien jullie ook binnenkort. Of misschien in het najaar, weet ik nog niet hoe het uitkomt. Ik ratel. Maar dat maakt niet uit. Ik ga kijken of ik het garen heb voor een geluks lieve heersbeestje en een geluks Sinterklaas. Mijn batterij leeg. En dan ben het is het avond. En dan ben ik hier. En dan heb ik al het garen al geregeld. Moha. Nee, ik heb nog een paar restjes gevonden. En ik heb nog even wat gehaald. En we gaan er maar een feestje van maken hier. Want dat was de opdracht. Dus dat gaan we doen. Nog nooit gemaakt, nog nooit op, dus ik ben benieuwd. Nee! De camera stond niet aan. En dan nog een keer aan. Ja, maar dat zie je. Ik heb het net al gedaan, maar ik had de camera niet aangezet. Dus we doen het nog een keer. Nou aan, op je nieuwe boek. Oh nee, echt. De cake was nog heet toen ik de kaarsen erin zette. Er zit nu kaarsvet in de cake. Misselijk feestje, Johan, sorry. En ondertussen zijn we al een half uur verder en heb ik nog steeds niks gemaakt. Maar die cake is op, hij was best lekker. Iets te veel melk, maar goed. Ha, hij was te eten. Dus ik ga denk ik beginnen met die veersbeestje. Dat was de eerste die mijn dochter vroeg. En dan is Sinterklaas. Het is mei. Het is juni, Marik. Juni. Het is juni en mijn dochter vraagt om. Sinterklaas. Hou hem mijn elleboog. Gezondheid. Hij zei nog even dat hij niest in zijn elleboog voor als je het niet kon horen. Lieve beestje, it is. Toen hadden we een lieve heersbeestjes hoofdje. Lieve heersbeestjes hoofdje. Wat een woord. Maar goed, we hebben hem. Ik denk alleen wel dat ik veel strakker haak dan Annemarie. Ja, dat weet ik eigenlijk wel zeker. En ik zat net al met de kraal eronder van 35 mm. Dat ik denk, Maar ik ga gewoon het lijfje morgen haken. En dan ga ik het zien of het past of niet. En als het niet past, dan moet ik een lijfje haken en of een andere kraal kopen. Maar goed, maakt niet uit. Houd je lekker bezig. Nou, dan zit ik weer op mijn bankie. Het is even geleden dat ik er was. Even mijn haar een beetje netjes doen.
Maar goed, het is even geleden dat ik er was. Een week denk ik over bijna. Nee, ik ben even ingestort van het weekend en ik red het even allemaal niet. En daardoor, dat zat er al aan te komen. Ik heb vrijdag nog wel gehaakt, alleen dan zonder camera. Wat heb ik dan gehaakt? Nou, een lieve heersbeestje, inclusief de antennes. Die is klaar. En het schildje. Dan zou je denken van, oh joh, waarom is dat gelukspoppetje nog niet af? Nou, dat zal ik laten zien. Ik heb de kralen gekocht die in de beschrijving stonden. Ik heb de haaknaald gebruikt die ook in het boek staat. Maar het past niet. Ik haak een stukje strakker dan Annemarie. Dus ik ga zo meteen nieuwe kralen halen. Een maatje kleiner. Dit is dan de 35 mm. En ik moet dan dus de 30 hebben. Dus dat gaan we zo even doen. En dan kan die afgehaakt worden. Nee, gewoon in het dak. Maar, hopje, die is af. Hij is leuk geworden. Ik ga hem nu snel weer wegdoen voordat de oudste hem ziet. En ik was met Sinterklaas bezig. Waar ben je gebleven? Daar. En zoals je kan zien zitten hier geen oogjes op. Hij moet zo. Ik ben. Hij zit er geen oogjes in en die ga ik gewoon borduren. Dat, ja, weet niet. Ik heb geen kleine oogjes meer. Dus die wordt gewoon lekker geborduurd. En het is heerlijk weer. En er staat lekker een badje voor de oudste. De jongste ligt even op bed. Ik heb mijn haakspullen mee. Buiten. Dus ik kom zo wel even hopelijk een uurtje verder met haken. Ik heb nu het haar en de baard en dat is allemaal gewoon gelukt. Alleen nu moet ik het baard en de haar aan elkaar vastnijden. Maar ik haak net wat anders dan Annemarie. Ik haak een stuk strakker, waardoor het een stukje lastiger lijkt te worden. Dus mijn hoofdje gaat iets meer ovaal worden, ben ik bang. Maar goed, ik ga even prutsen te kijken of het toch werkend krijg. Geluk. Wil die draadjes werken? We hebben een mijter. Nou ja, het rode deel van de mijter is gehaakt. Dus daar ga ik zo met geel het kruisje en het randje omheen haken. Draadjes wegwerken. En dan ga ik hem vastnaaien op het hoofdje. Ta-ta-ta-ta. Maar ik zit hier lekker met mijn gezonde snack, appeltjes en mijn kopje thee. Thee, lekker dampend nog. En er zat een leuke vraag bij mijn theezakje. En die vraag was, durf jij je dromen na te jagen? Over na zitten denken van ja, dat ben ik wel aan het proberen om het te doen. Het lijkt mij heel tof om heel veel mensen verslaafd te krijgen aan pixelhaken. En met de vorige vlogs is dat voor een heel groot deel gelukt. Want dat waren bijna allemaal pixelhaakvlogs. Dus dat is onwijs leuk. En ik probeer dat vooral te doen om iedereen aan het pixelhaken te krijgen. Door er duidelijke filmpjes, patronen en tutorials van te maken. Dus daar wordt nog steeds aan gewerkt. Alleen op een wat lager pitje omdat ik laatst een beetje ben ingestort. Dus ik moet dat nu rustiger aandoen. Dat is lastig. Maar het komt er wel. Dus ik doe mijn best om mijn dromen na te jagen. En jij? Vind ik leuk om te horen. Wat zijn jouw dromen? En wat durf jij ze na te jagen? Laat het weten in de comments. Ga ik nu verder met de Sint. Kijk.
Sinterklaas is klaar. Ja, zijn hoofd is klaar. En ik heb zijn lijfje al in de kruil gedaan. Of zijn lijf, zijn mantel is het officieel. Ik wilde eigenlijk zijn lijfje haken, maar gezien het nu 9:10 is en ik het af wilde hebben vanavond, heb ik besloten om het toch gewoon maar met een kraal te doen. Dus ik heb de draadjes al op maat geknipt en die ga ik nu doorheen jassen. En dan hebben we weer een gelukspoppetje. Ik heb hier geen sleutelhanger. Die moet ik op het zolder halen. Mantel op z'n rug. Ja, ik vind het echt geweldig leuk met een kraal sowieso. En dan ook dat je zeg maar nog een deel van de kraal omhaakt. Dat maakt ze wel echt uniek, vind ik. Maar ik had dus een halve vijf millimeter kralen kleiner nodig om het passend te krijgen in het haakwerk. Maar wat je natuurlijk ook kan doen, en dat staat ook in het boekje geschreven. Ik zal even laten zien, het staat ook op de voorkant. Is dat je het lijfje haakt. Want dan kan je dan ook nog steeds zo'n mantel of een schildje, in het geval van schildpad, natuurlijk omheen haken en er dan omheen doen. Dus dat is ook gewoon een hele goede tweede optie. Dus dit was de vlog. Ik hoop dat je hem leuk vond en dat je de keuze van mijn dochter om deze twee te maken ook leuk vond. Wel cute toch? Dankjewel voor het kijken. Vergeet je ook niet te abonneren op mijn YouTube kanaal. Dat doe je door 1 klik op de knop. En dan mis je niks meer. Je kan natuurlijk ook nog even liken en laat een reactie achter. En hè? Deel het met al je vrienden, zodat ze mij kunnen vinden. Dankjewel voor het kijken. Tot de volgende keer.